Loerens hier, kijk in Stoor. Ja. Waar zitten we ergens? We zitten nu in Zusteren en we gaan op bezoek bij Alois. Alois is een horecaondernemer puur zang. Hij heeft in Zusteren meerdere horecagelegenheden van allerlei soorten, een danszaal, dit soort dingen. En bij Alois een heel bekend café in het Zusterse. Maar Alois is helemaal gek van brand. En hij is zo gek van brand dat er een hele verzameling brandglazen en geschiedenis heeft. De meest uiteenlopende dingen. En hij heeft dan een eigen museum gemaakt. Dus we gaan even met Alois kallen en dan gaan we eens even in het museum kijken. Want dat is echt apart om te zien. We hebben weer een stukje leuk Limburg. Alois is een bijzonder café hier in Zusteren. Ja, een bijzonder café, een goed café, ja. We hadden lang ondernemen, maar ja, een goed café, ja. Een drinkcafé, een ouderwets drinkcafé, ja. Vandaag die zijn er zo weinig. Op vandaag is alles met eten en allerlei... maar dit is nog een ouderwetse café. Je moet zo'n ding een lekker putje bier kunnen drinken. Niet zo bescheiden, hè? Want Alois heeft niet alleen deze café, Alois is echt een horecaondernemer. Eigenlijk merkwaardig, vanuit de slagerij, een horecaondernemer geworden. Ja, ja. Gaat ook nog. Ja. Want je hebt vroeger hier altijd een slagerij gehad, Huizinga. Ja, ja, zeker. En bekende slagerij met een enorme kwaliteitsvlees. Zelf slachten. Ja. Ja, Dat heb je wel gedaan, hè? altijd ook zelf met geslacht, inderdaad. Ja, we hebben de 15 jaar net gedaan. Ja. Vertel eens, wie groot wordt dat, die slagerij? Ja, bijvoorbeeld, wie een jaar of 15 jaar woont met de 5 of 4 per week of zo. 4 varkens? 4 varkens. Ja, maar op een gegeven moment groeide dat werd het groter. En ja, op een gegeven moment tussen de 20 en 24 met hoeslachtingen erbij voor de boeren en noem maar op. Het zit wel echt in de familie, dat. Ja. En wie kan zich dan in die horeca? Ja, ik word nogal een onhandelbaar figuur vroeger. Dat vroeger? Of, Ja, echt vroeger. De mam deed altijd een goeie jong meid, gaat veel energie. Ja. En ik op een school, daar bak ik er niks van en zo. En, op een gegeven moment zet de pap, toen kwam bij de slechterij, kwam een café te kopen. Dan ging de pap zich altijd pels drinken. En toen zei hij van, ik ga voor Alois, ik ga niet die café kopen, want met hem wordt het toch niks. En ja, zodoende zat er een beetje uit op buffet, café gekocht, verboden. Ja, toen zit hij nog in de horeca, 31 jaar later. Maar ja, maar dan hebben ze er wel 3 inmiddels van. Dan heb je er 3. Ja. En niet een beetje. Nee, nee. 3 grote zaken, alle 3 gooizaken, alle 3 top. Maar dan hebben ze het Zusteren natuurlijk wel een geweldig publiek, hè? Zelfs is nog een dorp, er wordt nog een goeie gedronken. Dat is actief. Ja, zeker. Liggen die alle 3 in Zusteren? Ja, hier op 150 meter afstand heb je 3 cafés. Ja. Ja. Eén heb je volledig verhuurd, daar heb je verder niks mee te doen. Die mevrouw deed het prima. Die wordt dat, maar voor de vader als die andere café, die baat ik wel zelf goed. En deze ook. Ja. Dat is ook een bruin café, zeg maar. Ja, met een grote zaal erbij. Ja, ja gaan we niet aan. De danszaal erbij, hè? Ja, een grote zaal. 2 grote zalen eigenlijk. Maar één zaal heb je nu verboden als kinderkookschool. En ja goed, dat zijn allemaal dingen. Als ondernemer moest overal in toe. Kinderkookschool, daar Ja. kunnen we ook een keer langskomen met koken met ton met TV11. Ja, maar dat doen we hier. Hier heb ik dus een kookstudio. En die kookschool die is een beetje begonnen hier achter in de café. In een grote bedrijfskeuken. En daar is een school. We willen dat een keer proberen met de kinderen. Dat wordt zo'n succes. Dat de provincie komen en komen zich dat allemaal bekijken. En dat wordt, die zeggen dat is perfect initiatief. Daar moet er meer mee doen. En ik zeg, ik heb nog een ruimte leeg liggen. Een oude zaal. Wie daar maar niet aan. En daar heb ik toen een kinderkookschool gebouwd. En die is een bedrijf, alleen de keuken is er niet geplaatst. En even in die oude keuken daar bezig. Maar ja, ik ben er nu aan een paar weken, gaat dat volledig in bedrijf. Ja, daar komen we zeker kijken, de kinderen die kinderen. Het is echt geweldig. Ja, dit is prachtig. Als je ziet, die kan je daarmee omgaan. Maar dit is niet het enige wat ze doen. Dit is heel veel voor de Zusterse bevolking, de sponsors. Ja, dat werkt zo. Dat wordt van niet verwacht, een beetje toch wel. Dat is toch wel, wat dat betreft, heel erg actief. Boven gemiddeld actief. Ja, ik ben een actief jongst. Ik ben altijd bezig. Altijd met de zaken. De vrouw ergert zich er wel eens aan dat ik altijd... Ja, nee, met mijn instelling. Dat de zaak altijd voorgeeft. Ja, dat werkt zo.
volledig ervoor geest. Uiteindelijk dat ze ook verder werkt. Natuurlijk, we doen dat samen. Luister samen, zeker. Ik ben al 31 jaar brandman. Vroeger worden de vertegenwoordigers en nu nog wel, maar dat wordt meer toch wel een familie, zal ik maar zeggen. We komen elkaar ook ieder jaar op het evenement tegen. Ja, drie of fijne hoenweidingen van en dan trap ze wat ja. En die zeggen dan van, Alois en Volks, kom eens even bij onze pils drinken, dat doen we dan. Ja, in godsnaam, zeker vlogen. Ik vind wel een leuke uitdrukking, brandman. Ja, dat wil dus zeggen de brandman van de binnenbranche. ja, die blus, hè. Ja. Maar, tot wat zich niet weet, Alois heeft zoveel van die branditems verzameld in zijn brandman bestaan. Dat er nog een compleet museum is. Ik heb een museum gemaakt, inderdaad. Ja, ik doe meestal van allerlei dingen wat andere lui niet doen. Met het brandmuseum en kookstudio en kinderkookshow. Dat zijn allemaal unieke dingen die de meesten. Ja, we gaan dadelijk sowieso naar het museum kijken, uiteraard. We gaan dadelijk hier even naar het museum kijken en dat koken komen we heel zeker. Ja. Tot een heel vraag, wie lang ga je hiermee door? Wie oud ben je? Ja, ik ben dit jaar 50 geworden. Pas uit de day eigenlijk? Wie? Pas uit de day. Pas uit de day. Ja, 50 geworden. En ik doe dit vak zwaar en ik zou dat ook heel lang willen doen. Maar ik werd de laatste tijd helemaal krank van alle regeltjes en ellende was allemaal wat ik opgelachen werd door de overheid. En als er zo'n paar jaar met rust leert, maar ze komen elk jaar met gedangen flauwekul aan. Ja, en het heeft altijd goed gegaan. En hoe moet dat in ons allemaal weer anders? En voor nu ongenummerd. Rookhok zo. Ja, dat moet ook weer. Ik word allemaal uit, dat allemaal duizenden en duizenden gekost. En maar de lui werden ook opstandig. Ja. Kijk, wie weet dat eigenlijk, als ik dat rook ook moet wegdoen. Ik heb daar veel rook opgemaakt, iedereen is stabiel met een jaar of 5, 6. Ja. En nu kan je eigenlijk wel zeggen van ja jongens, dat moet weg, we gaan nu maar op de straat staan. En als er een keer duidelijkheid heeft van de overheid. Het is toch een beetje in heel Nederland aan de hand, het nemen is meer weg, hoe ze dat toe zijn. De boeren niet, de bouwers niet, de cafés niet, niemand niet. En ik was ook gewoon aan de bar, gewoon elke dag, dat de lui gewoon ontevreden zijn van Nederland op het moment. En hoe is het mogelijk? Hè? De lui zijn gewoon niet blij. In feite is het een geweldig welvarend land. Ja. Ik wil ervoor zo zeggen, die heren in Den Haag kunnen het veel afnemen, maar niet door zijn gestapt. Maar dat is even goed veel veranderd in de kroeg op 30 jaar. De verschillen zijn, bijvoorbeeld wat allemaal aan de aanbod en drang is. Wie begonnen in 88, die worden in 60 horen 19 kroegen. En daar hoort niks uit van koffie in de kroeg of ja, dat hoort alleen maar de spa bestond toen nog niet. Dat hoort graag in de spa. Als het water hoort, dan rijden die de kraan af, een glaas water. Dat herinner ik me nog wel een keer dat ik ergens bij mensen toe zo, die hadden een fles gekocht water op tafel staan. Toen kom ik s'avonds toe. Ja. Ik zei tegen mijn moeder, die mensen hadden water in de winkel, gewoon water in de winkel gekocht. Ja. Dus het is allemaal raar wie gaat dat. In feite, de laatste jaren waren we echt geleefd door de reclame. We moeten naar de kroeg komen om dat mee te maken. Dus ik ga de kijkers van TV11 maar een raad geven. Gewoon even naar het stamkrugs gewoon. Daar maken ze met wat ze dan horen. Nee, gewoon over het algemeen fijn naar de dorpskroeg gewoon en drinken een lekker putje bier. Want dat is niks zo anders dan een fijn, lekker verzorgd glaasje bier. En je gaat gewoon worden. En dan weer een huwelijke geboren. Als ze dat maar goed bent. Ja, absoluut. We gaan langzaam eens kijken naar het museum. Ik pak de eerste nog even de pil. Maar ja. Ja, is heel indrukwekkend die boven zich. Ja, het Brandbeermuseum. Ja, wij doen een Brandbeermuseum. En per toeval is dat ontstaan in 2015 heb ik geopend, 24 september. En ik heb een heel deel zelf verzameld en een oud vertegenwoordiger van de brouwerie. Daar ben ik altijd goed bevriend mee gebleven en hij ook heel deel verzameld. En hij wil kleiner gewoon en zei hij wil eens die verzameling overnemen. En toen zei ik van ja goed, een leuke verzameling, maar wat moet ik met zo'n verzameling? Ik heb het hier wel in doos op de zolder gezet, maar hij had ook niet helemaal niks aan. En
Ja, met de bureau, de nog gaat ontruimingen van bedrijfspanden en dan worden op een gegeven moment in Hasselt bezig om een bakkerie te ontruimen en dan stonden DSK's in en dan stuurt hij me een foto door en zei, was dat ik voor die. En toen wordt direct 1 en 1 is 2 en ik denk dat is leuk, ik ga deze ruimte leeg liggen. Ik denk toch, dat is leuk om de spulkens in te zetten. Nou. En dus die kast gekocht, deurtjes in laten maken met glas en alles erop en eraan. En ja, dan komt er ook een nummer toch boven en dan denkt ze beneden van ja, daar moet ik toch mee aan me doen. En ja, dan ben ik begonnen met rondleidingjes te geven en proveriekjes. En ja, dat proveriekjes, die kunnen ze met een paar man heel gezellig zitten, brandjes drinken. Ja. Vers uit de tap, hè? Ja, uit de tap. En ook speciaal biertjes natuurlijk. Speciaal biertjes niet te vergeten. En natuurlijk lekkere worstjes, kaasjes. Ja, dat is natuurlijk echt gezellig. En natuurlijk een rondleidingje met allerlei verhaaltjes over de spulletjes wat die staan natuurlijk. Ja, wat is eigenlijk het meest bijzondere item wat ze hier hebben? Ja, ik vind een heel bijzonder ding, dat is een flesje, dat is met de Ritz-cap. En dat is heel uniek. Dat het Brand tijdje geprobeerd, hebben ze Nederland met willen veroveren. De andere brouwerieën hebben ze dat met willen slijpen, maar het heeft een paar jaar gelopen, maar toen hebben ze het inderdaad toch goed gescheiden. En dat is, even kijken, dat is een flesje. Dus dat is wel heel bijzonder. Dus dat, ja, voor jullie hebben dat nog nooit gezien, dat is een flesje uit de 60er jaren, nog toe. En daar zit een lupje aan, en dan kan ze open trekken en dan hebben ze geen open meer. Maar dat is natuurlijk niet lang in de relatie geweest. Andere brouwerieën willen niet eraan mee doen. En die stonden in die kleine vreugdereis, die worden geen grote supermarkt, heet ze allemaal overal op elke straathoek heet ze wel een kruidenier zitten. En dan komen de kenjer aan en stonden die in die kratten. En dan komen de kenjer aan en reed die dingen open. En de smeten ook, als dat flesje leeg wordt, reden dat flesje leeg is open. En dan duwden ze dat dupje dat erin en dan kregen ze dat niet met rood. Maar weet ze, ik heb nog een verhaal verder. Weet je ook dat er pimpelmezen, dat die ook open kregen? En waarom heet die nog pimpelmezen? Omdat die een pimpelen zijn of zo? Maar pimpelmees krijg je ook. Een goede woordspeling. Een goede woordspeling voor ons en in deze zin. En deze zin, want de geest de wils gaan afsluiten, toch maar voordat te afsluiten, even nog de tafel. Want dat is heel bijzonder. Ja, daar heb ik wel over, daar heb ik praktiseren. Ik kom van arm-lui, zeg ik altijd. Maar ja, ik heb deze ruimte ook wel lekker nodig voor grote vergaderingen. En hier zijn clubjes die doen niet dansen en van alles. En dan moet ik van die grote tafel af. En wat doe ik dan? Heb ik even gepraktiseerd en dan zet ik die vaten aan de kant, ja, die stulkjes. Dus die stulkjes zijn van beervaten gemaakt. En wat doe ik nu? Dan pak ik die glaasplaat uit de tafel. Dan heb ik toch hier deze stang. Dan draai ik die doorin, draai ik dat oog in en dan heb ik dan lier hangen en dan trek ik die tafel omhoog. Dan draai ik die in een kwartslag en dan heb ik van die buizen er staan, dan kan je zo inleggen en dan is de tafel weg. Hè. Dus dan heb ik ruimte voor de dans. Dat is toch wel een joekel. Ja, maar dat is wel een schitterend idee wat ze dat. Ja, dus ja, ik zeg al praktiseren, ik heb vandaag een nu en brandheestafel. Brandheestafel. Heestafel. De brandheestafel, ja. Brandkraan. Ja, de brandman. En weet ik wat hier allemaal vandaag. Ik heb vandaag een hele hoop geleerd. Ik zie het nog net op de televisie. Even Alois. Ja, dat zijn mijn vlogjes. Dat doe ik met een vriend die dan maak ik vlogjes over van alles en nog gaat. Meestal over nu beer van brand, wat doe ik, maar ook over... op het evenement was ze ook mee bezig met die vlogjes te maken. Ja, daar komt zo dadelijk erop. Ja, hebben we een lekkere gedronken. Maar dan wordt er nu je pilsje. Ja, de porter. Ja, daar wordt toen is de cameraman met me metgegangen. Dus dat zijn mijn dingen die doen in de vriend die gaat vlogjes maken en zo gaat. En ja, ik ben altijd met de zaak bezig. Hè. Ja, ik zie het. Nou, hoe is het dan? Ja, ik heb ze wel tegen. Maar op TV11 Suus ook die zelf. Ja, en in deze zin wil ik eigenlijk erbij laten, leefkijkers, voorzien als beslissen de volgende keer terug. Fons en ik zien dan beslisbaar op een andere plaats ergens onderweg in het programma Loerens hier kijken op TV11, zie het gerug zelf.